Wilst 200.000 Hollanders uit haar dak gaan op de Alpe d'Huez, is het hier in Dokkum schijnbaar heel rustig. Of net, want hier wen het de mem van Bouke Mollema, Hikke en Tijn in Dokkum. Als het koert is. Goeiemiddag. Oh. Ben jij de mem van Bouke? Ja, dat klopt. Ik ben Anko, de moeder van Bouke. Zullen wij erin komen maaien? Ja, tuurlijk. Kom verder. Ja, altijd. Dan voor de rijd. Ja, ik heb de indruk dat het iets meer is, dit getallen die wij door. Daar zit hij al, daarachter. Ja, niet veel van over. Hoe zit je in Alpe d'Huez te zien? Nou, nu nog wel ontspannen. Ja, we zijn nu bezig met de laatste afdaling volgens mij voordat de klim begint. Nou ja, en dan is de klim natuurlijk wel hartstikke leuk om te zien. Ja, al die supporters die staan te juichen. En dan die afdaling. Zit je daar als mem oors net te zien? Ja, daar ben ik eigenlijk wel een beetje bang voor. Dus ik weet niet hoe ik mij dan straks voel. Dat weet ik echt niet. Op Zouder staan een paar fietsen. Ben dit nou de eerste fietsen van Bouke? Ja, dat klopt. Dit zijn de eerste fietsen van Bouke. Deze paarse, dat is de beruchte fiets. Waar iedereen het over heeft. Volgens mij had hij daarvoor deze nog. Maar hier heeft hij echt de allereerste... volgens mij is hij hier toen ook naar de wielervereniging in Groningen geweest. Oh, helemaal stuk. Geesink is ook binnen op plaats 25, 26e is Mollema geworden. En we gaan eens kijken. 26e, ja, jammer. Gestreden en verloren. Gezakt in het klassement, maar nog altijd top 10. Dus nog altijd mooi. Ja, nou ja, hij is binnen, joh. En als ik nu zo kijk, dan ziet hij er wel weer aardig goed uit. Kan de pers wel weer goed te woord staan, zie ik. Nou ja, en, goed. Hij is wel wat gezakt naar het klassement. Hij staat nou 6e, begreep ik maar.